Brazilië, hoe zijn we hier terechtgekomen? Allereerst was het natuurlijk dat we al heel veel op het water waren met z'n drieën. En vorig jaar hadden op een gegeven moment de jongens zoiets van ja, als mijn reis klaar is met school, dan gaan we gewoon een heel jaar lang op reis. En Brazilië, Zuid-Afrika, dat was het plan. Maar ja, jij moest het eerst maar even zien te halen. Orlando was al klaar met school natuurlijk. En toen Marijn op een gegeven moment zijn examen had gehad, toen was het een beetje spannend of hij het gehaald had. En uiteindelijk was de dag van het examen, toen stuurde hij mij een Braziliaans vlaggetje. Ik was nog aan het werk. Dat was natuurlijk dan maar het moment om de knoop door te hakken. Jongens, gaan we echt? Praktisch. Oké, hoe zwaar is het? Een bar is een kilo. Ja? Ja. Nee, je gaat gewoon, je wordt wakker, je gaat gewoon eten, je gaat kijken en je pakt je vlies die je hoort. En, Want als het een beetje hetzelfde is als Spanje, dan zijn die voorkast toch helemaal niet accuraat. ook dat. Dat valt helemaal niet te Nee, lezen. serieus. Als ik aan Tatajuba moet denken, dan moet ik denken aan de Exit Bar Caipirinha. Oh, ja. Ja, nee, dat was lachen, ja. Nee, Tatajuba, vette spot. Een leuk klein dorpje, best wel wat restaurantjes. En de spot zelf, we hadden eigenlijk echt één grote lagoon verwacht, maar dat was eigenlijk niet. Dus uiteindelijk hebben we heel veel op zee gevaren daar. Maar dat was echt top, want de wind daar was ook echt gewoon wel hard. Ik kon bijna elke dag wel met de 6. Maar ook gewoon van de overgang was ook heel vet gaan. Van Komuko, waar we elke dag met onze 12 voeren, een beetje underpowered, af en toe lekker gepowered. Beetje, nou wat zou het zijn, 20 knopen of zo denk ik, Komuko. Ja, iets, ja. En toen gingen we in één keer naar elke dag gewoon 30, 35 knopen. Dat was echt tof, joh. Dat was echt niet normaal, hè? Ja, dat is echt gaaf. Echt we hebben ook wel veel progressie gemaakt daar. Ja. Zeker. Al bijna iedere dag met ons 6 gevaren. Dat is echt vet. Ja, die 6 is echt top. Ik snap wel waarom veel mensen naar Brazilië gaan. Want het is gewoon echt zo anders dan iedere plek op de wereld, zeg maar. Het is gewoon iedere dag rijdt het hier gewoon. Iedere dag gewoon 30, 35 knopen. Ja, je wordt wakker en dan de eerste ochtend dat we wakker werden in Tatajuba, dacht ik echt van, het waait toch helemaal niet, wat doen we hier zo? Ja, echt hè? Maar dan was je een paar uurtjes en bam, de wind gaat aan. Nou ja, dan ga je zo snel mogelijk terug naar het water en dan kom je de tijd op. Boom. Ja, echt, dat is echt vet. Echt top sessies gaat daar. Meestal hadden we ook 2 sessies per dag. Dat is echt top. Dus eerst even een sessietje van een uur en dan ga je wat eten naar het huisje en dan kom je weer terug en dan ga je voor de tweede sunset sessie meestal. Nou, dat is top. Dan maak je wel veel progressie in werking. Ja, echt hè? Ja. Echt super veel op het water staan. Maar ook lekker gewoon dat je even tussen de middag even lekker chillen, gewoon even lekker wat eten. Dat is echt super. De eten altijd even wat powerfood, even wat rijst of mais, gewoon dat soort dingen. Nou, dat is top. En in Tatajuba hebben we allebei onze eerste Kaido Bordeaux geland. Ja. Lekker. Oh, daar ben ik zo blij mee. Ja, Nu gewoon consistent elke keer Kaido Bordeaux landen. Helemaal top. ja, dat is vet. Wij kijken hoe laat het was en toen was het voor mij
kwart voor 5 of zo. Ja, zoiets. Ja, kwart voor 5 en om 5:30 gaat de zon onder. En om 6 uur is het dus ook echt pikken donker. Niet normaal. En die wegen hier, dat zijn geen wegen, dat zijn gewoon, dit is gewoon Nee, zand. dat je ook gewoon een jeep nodig hebt om gewoon überhaupt overal te komen. Dat is gewoon, met een normale auto ga je het echt niet redden. Beste spot voor progressie. Algoritme, Ja. 100%. Daar hebben we ook echt de meeste progressie gemaakt bij Far gewoon. Oh, eindelijk allebei ook gewoon die Kaitlyn Bordels. Eindelijk. Ja, Zo lekker gevoel. Trek aan die bordje uit. Boom, die jenk. bordje. Heerlijk. Bro, ga die weten. Heftig, fuck ziek. Zo, jij zei dat je hebt landen. Nou, dat laat ik ook zo wat allebei gaan. Dat ging je. Ja, dat is echt insane. Echt ziek. Super dik. Wat was de vetste plek die je bent tegengekomen zitten? 100% de duin, ouwe. Welke dag? De duin, dat we er vanaf sprongen en dan zo het water in. Dat was zo ziek, hoor. Ja, Duin 20 meter hoog. Bam, springen zo het water in. sketchy ook. Fucking ziek. Ja, wel echt heel sketchy. Echt heel sketchy. Dik hoor. Een paar keer bijna op die paaltjes geklapt naar beneden, maar dat is echt super vet. Tijdens de zonnegang, ja, dit gaaf. Fuck sick. So ik heb de nieuwe check. Als ik tegen jou zeg Brazilië, waar denk je aan? Acai en kokosnoten. Acai en kokosnoot, ja, zo goed. Zo ziek goed, echt ziek goed. Ja, voor de eerste keer dat je gewoon een rietje die kokosnoot doet, dat je dat wel opdrinkt. Ja, het is fuck vet. Christelijk deel. Fuck vet.
Ja, als een soort van ijskwart vrijdag. Nou, lekker na de sessie of voorzetten en altijd lekker. Stuk. Ja, dat is niet normaal. Dat is ook gewoon, ja, dat is top. Brazilianen zijn echt super vriendelijk, tranquilo volkje. Ik denk dat ik veel heb geleerd van hoe ze dit doen. Er was op een gegeven moment een man die zat de hele dag in zijn hangmatje en dan had hij één taak, dat was een beetje bananen snijden bij de Assis-shop. Dan had zijn vrouw die werkte dan achter de balie en dan waren er bananen op en dan moest hij zijn hangmat uit en dan sneed hij banaan. En dan ging hij weer terug zijn hangmat in. En dan ging hij ook niet op zijn telefoon of zo, maar nee, dat was dan gewoon met zijn handjes in de rug, handjes in de nek. En dan gewoon weer lekker een beetje slapen en de sterren kijken. Het was wel, daar kunnen we wat van leren denk ik in de loop. Het is gewoon iets meer tranquilo zonder stress. Dat is van die beesten die daar tegen. Gast, die tarantulaat, gast. Ik ben echt als de dood voor spinnen. Ik vind helemaal niks. Nee, dat heb ik gemerkt, ja. Ik heb het al gewoon. Ja, en al die straathonden en straatkatten en koeien en stieren, dat loopt allemaal gewoon op straat. Maar die straathonden echt super vriendelijk. Ja. Echt niet normaal. Oké, alles eigenlijk. Ja, al die dieren wel. Ja. Het begin is een beetje schrikken, maar je bent het ook wel aan. Dat is wel weer leuk. Ja, echt zo. Ja. Jerry was lijp, hè? Ja, gast. Alleen maar feesten. Het is gewoon echt, je komt van Guyul uit de middle of nowhere naar gewoon in één keer een soort party hebben. Een soort Ibiza van Brazilië. Echt niet normaal. Weer hier is ook zo lekker gast. Ja, gast. Iedere dag word je wakker en dan ga je gewoon gelijk zwembroekje aan en gewoon even lekker het zwembad in. Dat is toch top? Ja, elke dag hoor. Ja. Spinning out of control.
Alles ging ook kapot, gast. Ja, Pomp, bar, kite, woel, GoPro, blenders in de Airbnb's. noem het maar op. Noem het maar op, blijf maar gaan. Echt alles ging gewoon stuk. Ja, het hoort erbij, hè? Echt alles, wordt er, ja, blijkbaar. Het hoort erbij. Ja, hier in Brazilië gaat natuurlijk alles, slijt ook gewoon veel sneller. Dus door dat zand, zout en zon en alles gaat gewoon 10 keer sneller kapot. Ja. Het valt er bijna niet te omzeilen, zeg maar. Nee, het is gewoon, Nou, weet je. het hoort er gewoon bij, eigenlijk. Precies. In Brazilië, jongens, we hebben mega lol gehad. We spraken natuurlijk amper Portugees. We hadden een klein beetje Duolingo voorbereiding gehad. Dus we konden zeggen, yo, como leche, ik drink melk. En yo, como aqua, dat soort gein. Maar ook onze namen spraken ze natuurlijk gewoon totaal niet uit. Het is natuurlijk gewoon, ja, hoe heet je? Ja, Michiel. En wat? Huh? Was het, hoe heet je? Ja, Michelangelo. Ah, Michelangelo. Nou, de jongens natuurlijk lachen, weet je wel. Gewoon dikke lol gewoon. En zo meer van die maffe dingen gehad. Gewoon, ze konden echt ook nauwelijks Engels. Dus om je dan een beetje verstaanbaar te maken, dan dat is wel lastig. En de meest grappige momenten zijn natuurlijk als je dan bijvoorbeeld 's avonds weer terug moet. Als je een downwinder hebt gemaakt. En je staat bij de lagoon. En je wil een beetje onderhandelen omdat je niet het volle pond wil betalen. Omdat je maar halverwege het strand woont. Ja jongens, dat is echt gewoon lachen. Die jongens die zijn enorm gegroeid met hun kiten. Ze doen echt tricks die je van tevoren echt gewoon niet voor mogelijk hield. En we hebben plekken bezocht met magische locaties, met palmbomen, stranden. Iedere dag gewoon wind, iedere dag gewoon warm water. Ja, dat is echt iets wat we gewoon niet van tevoren hadden kunnen bedenken.
dit gaan we missen. Gewoon die vrijheid hier, hoe het hier kan, hoe het ook is. Gewoon een leven zonder al te veel te hoeven. We hebben eigenlijk 8 weken lang alleen maar ons gefocust op de sport, op het kite, op de passie. En dat was gewoon echt super gaaf. Dat gaan we echt keihard missen.